Dat nummer gisteren gezien, dat kan echt niet. Moet er echt niet van rijden, hè? Ja. Oh, dat is zo raar. Nee, ik loop nu naar de klink toe. Dit is LVK finalist nummer 1 en ik heb één bedgeheim moet ik bekendmaken. Is dat erg? Ik heb deze actief in bed geslopen. Ja. Ja, Jolien kijkt ook al heel erg verschrikt. Nou, hij loopt gelukkig onder in de hoeskamer. Zo de hele motten. Maar ik ga nou aanbellen. We zien op de Rieksweg. Win zit er. We zien. Tweede wifi. Dat is geen wifi. Dus toen dat straks van, ik heb het daar in bed geslapen. Toen denk ik van, wat is het? Oh nee. Kapot man. Zo vast de dag kende me kapot. Oh nee. We maken even een antwoord. Dank u wel.